te zien en heel veel publiek er staan. Dat was een geweldige opbrengst naar wat we gedaan hebben. Wat jullie gedaan hebben. Het is echt verrassend gedaan. Volgend jaar gaan we voor dubbel. We gaan kijken naar de trekken. Dick, dankjewel. Zo, Proud Eagle richting, inderdaad, met een mooie vlam erop, richting de zandbult, de Proud Eagle. Dus even kijken, ze staan hier wel. Oké, en ik hoor even sleeptrekker inderdaad.